Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De eerste seizoenshelte rint naar de eindta en er staan er nog 2 hele wichtige competitiewedstrijden op het programma voor de Ljouters. Te beginnen met de thuiswedstrijd tegen Jong Ajax. Dat is de nummer 2 van de eerste divisie. Je kan wel zeggen dat het de wieken van de Wierhiet is van Cambuur. Ja, dat vind ik wel. Hè. Je bent 6 maanden bezig. Ja, en dan haast 2 competitiewedstrijden. En daar kerst die hele competitie kerst echt snel en wie is best. Dus ja, ik vind 2 hele belangrijke wedstrijden. Praat mij opzet zijn net hoe die bekerwedstrijd in Feyenoord die ik nog in deze weken valt. Ja, dat is leuk. Dat is een aardigheid. En daar geven we alles aan. Maar het gaat om de competitie. Wij staan er hartstikke goed voor. En daar maakt Feyenoord geen enkele invloed op haar. En dat zal het wel in de belasting wezen, maar net in de holle. Nee, alleen nog maar aan die competitie denken. En die beker is mooi, die doen we. Die doen we ik. En dan zit je vol. Maar die competitie gaat alles om. Er komt goed nieuws uit de ziekenboeg, want Kelvin McIntosh, verdiegener, is weer in setbeurt in Jong Ajax. Hij miste vliende week de wedstrijd in FC Dordrecht, omdat er last hier van een blessure. Maar is het in Jong Ajax dus weer bij en staat er in de basis? Ik ben fit, dus ik ben er gewoon bij, ja. Want waar had je last van? Ja, een beetje irritatie, overbelasting misschien. Maar dat is nu weer helemaal goed. Hoe is het om als Amsterdammer tegen Jong Ajax te spelen? Het is altijd heel mooi om tegen de club te spelen waar je vandaan komt, Amsterdam. Ik heb daar mijn hele jeugd gezeten, gespeeld. Dus dat zal altijd bijzonder blijven. Dus je zal altijd wel iets in je hebben dat toch een gevoel heeft voor Ajax. Het is een prachtig affiche. De nummer 1 tegen de nummer 2. Cambuur tegen Jong Ajax. En het affiche, dat wordt echt wat je ervan verwachtte. Want het is een heerlijke wedstrijd met een heeg tempo. Cambuur had in de beginfase het betere van het spul. Hier is de eerste kans, het schot van Isaac Alon dat onrekken wordt. En maar krijgt Jonken de goal van Jong Ajax. Aan de andere kant is Jong Ajax ook wel gevaarlijk, maar benam heel effectief. Want ont het Jellora hebben de Amsterdammers nog geen kans gehad. Die eerste kans die zit hier om te komen. Aan de linkerkant is het de linksback Familia Castillo die de bal meehoudt aan Brian Brobby. En dit is dus die eerste kans die er fortendadelijk in gaat. Brobby die er 1-0 van maakt voor Jong Ajax. En dan zul je zien, dan ben je de betere. Alleen dan litten deze talenten van Jong Ajax zien dat ze heel aardig voetbal hier kennen. En ook dat ze de holle cool horen kennen. Want dat is wat Brobby hier doet. Brobby die een aantal weken lien nog mee die je aan het WK onder Sontje met Nederland. Nou in de spits bij Jong Ajax. En dus voortdurend wichtig voor zijn ploeg. De vraag is dan wat het antwoord van Cambuur is. Maar eerst komt Jong Ajax er nog een keer gevaarlijk uit. Want er binnen Jonken Brobby een aantal andere voetballers die het heel aardig voetballen kennen. Dit is Jurgen Ekkelenkamp met de kans op de 2-0. Maar Sonny Stevens, hij houdt zijn doel schien. Jong Ajax zit dan in een betere fase na die openingstreffen. En loert op meer. Wol op ziek naar die tweede. Let op deze onval. Een prachtig paaske. Maar de afwerking die is wat minder gelukkig voor Cambuur. Sonny Stevens, keeper van de Ljouters, die zwaagt dat het nog een wedstrijd blijft. Dan Cambuur, de jipperbal op Giacinho Antonia. Die is heel vlug, heel rap. Wacht het ont hij help krijgt van Robin Moulin. Die komt bij de voorzet bij de tweede peel. Jamie Jacobs krijgt de bal dan op de holle. En oh, wat Bater. Wat is daar aan de hand? Jamie Jacobs wil lezen. Skiertsruchter Sander van der Eyck. Die is naar een doeltrap. Maar wat? Bater. Jacobs. Zat we schenken. De holle zit onder het bloed. Had dus een tik op de holle kregen. En in de verhelling is het dreig te zien. Maar het is de scoer van Kik Piri. Die het op de holle komt van Jamie Jacobs. En Jacobs die mat het veld verlitten. En skiertschuchter Van der Eyck die maakt hier een grutte flater. Trok geen strafskop te Jan. In de tweede helft is de eerste mogelijkheid van Jong Ajax.
Dit is de doelpuntenmaker van de 1-0, Brobby, die het jonker shit. Cambuur geeft ik in de achtervolging. Dit is Robin Moulin. Het schot wordt onrekken. Maar de redding is goed van Kjell Scherpen. Die lange keeper van Jong Ajax. Jong Ajax wisselt het dan. Brobby, de doelpuntenmaker, geeft eruit. En dit is een debutant in het betellen voetbal. Nachi Unuvar. Pas 16 hier. En een heel grut talent. Als we de voetbalzaakkundigen Leeuwenmaier. Hij maakt het dus zijn debuut in het betellen voetbal in Ljouwert. Maar Cambuur staat nog altijd op F te staan. Vol die liekmaker meidje, Mees Hoedemakers. Hij scoorde verliezen week en is hier heel dichtbij. Maar het schot, dat gaat centimeters jonken. Het zit de Leeuwers dan echt net mij in deze fase van de wedstrijd. Want een doelpunt, dat hier Cambuur absoluut wol verdienen. Hier is het Robert Muren aan de linkerkant. 1-1 met Timber. Robert Muren met het schot van praktisch de Efteline. Dat keert weer gekend door Kjell Scherpen. Dan wil Cambuur hier nog een strafschop. Maar op een nijvel skiert zich er Van der Eyck er net aan. En dus sjug je naar de klok dat de tijd begint te dringen voor Cambuur. Dat ze nog een resultaat helje willen. Maar aan de andere kant is Jong Ajax eruit. En die binnen de vleug uit. Hier is het Sontje Hansen in balbezit. Die bleut je wel heel cool en maakt het fantastisch wie zo. Oh. Het binnen jonge voetballers, maar het binnen griezelig handige voetballers. En dat liet Sontje Hansen hier zien. Hij wie topscorer van het WK onder Sontje bij Nederland. En maakt het nou zijn eerste doelpunt in het betellen voetbal. Het is 2-0 en daarmee einde oefening. Cambuur verliest die topper tegen Jong Ajax. Voor het eerst zo'n 15 wedstrijden gaat Cambuur dus onderuit. Wordt het nog 3-0? Nou, dat hier ken. Maar deze bal gaat oer. Het betekent dat het blijft bij 2-0. En dat de Leeuwers dus onderuit gaan tegen Jong Ajax. We beginnen best goed en natuurlijk krijgen ze wat. Nee, ze kregen hier een kans, ze gaan er direct in. Maar ja, daarna is een moment, dan vind ik dan maar een penalty. En dat kan je net gebeuren laten natuurlijk. Hè. Er weer nog een paar dingetjes gebeurd op Antonia. Ja, kom op, dan mag er helemaal gebeuren. Maar de scheidsrechter net jongen, dus klaar. Hè. Maar die jongens zijn hele koppen hier. Hier had een noppen, daar had de hele boel hier. Hier bovenop kop had een noppen. Ja, dat is gewoon een panel. En dan wordt het misschien gelijk, hè, misschien. Ik wil net zeggen dat we dat erop verlenen. Ja. Dus zag denk ik net. Maar dat ben ik op beslissende moment. Voetballend ging het goed, de opbouw. Op het middenveld goed komen in de voorste linie. Maar dan moet er, ik weet niet, misschien meer loopacties, meer beweging, meer creativiteit. En dat hadden zij wel. En daardoor verlies je de wedstrijd, denk ik. Ik kan wel een goede wedstrijd, jongen, een mooie wedstrijd, hè, op hoog niveau. Hè. Dat is echt een topteam. Hè. En omdat wij zo spelen, wij spelen ik met druk naar voren. Ja, dan zit ik, als het in de kont hing, ja, dan voetbal is ik wel, maar dan wordt het net een leuke wedstrijd en dan verlies ik. En wij spelen met druk en dan zorg ik dat die jongens goed voetbal kennen. Dus ik denk dat het gewoon een leuke wedstrijd weer om te zien. Ik denk dat we goed hebben gespeeld, maar toch verdiend verloren. Ja, en dat is dan eigenlijk wel weer een gekke conclusie, maar wel een ware conclusie. Ja, eigenlijk is het gek. Maar ik denk als we dit kunnen brengen, de rest van het seizoen, dan moet het wel goed komen, denk ik. Cambuur nog altijd bovenaan in de eerste divisie. Maar het zucht wel dat Jong Ajax dichterbij komt tot op 3 punten. De efter morst de Graafschap op een 1 punten. Volendam wint wol en wint ook de tweede periode. Onderin staat Dordrecht nog altijd laatste. Met 11 punten uit 9 wedstrijden. Ons af hier dit Cambuur journaal. Na je weekend ben we er weer. Dan speelt het Cambuur de competitiewedstrijd op Snijntje in Excelsior. En dan is er op Manjes een Cambuur journaal dat net op televisie te zien is, maar wel op internet en in de Omroep app. Graag, want dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.